Vanavond in Waakhond op Sky TV. Donald Trump en Mike Pence gekozen tot nieuwe president en vicepresident van de Verenigde Staten van Amerika. Met politiek analist en Amerika-kenner Dirk Verrier praten we na over deze grote verrassing bij de verkiezingen van afgelopen dinsdag 8 november 2016. Fors taalgebruik in de Nationale Assemblée tussen president Desi Bouterse en VHP-DNA-lid Assis Kumar Gayadin. Is de Nationale Assemblée een dependance van de Paramaribo Zoo geworden? Tijdens de nieuwstalkshow Bakana Boskopu via People FM woensdagmiddag werden de onsmakelijke taferelen in de Nationale Assemblée van afgelopen maandag op een ludieke manier behandeld. Kijkt u en luistert u naar de volgende samenvatting. Ik heb begrepen dat er een dependance van de Paramaribo Zoo geopend is aan de waterkant. Een dependance? Van de Paramaribo Zoo. Oh ja? Ja, aan de waterkant, precies in die bocht daar waar je van... Als je komt vanuit Torarica zo en je rijdt door richting de waterkant bij dat monument voor de gevallenen. Daar in de buurt is er een dependance van de zoo geopend. Oh, daar weet ik niks van. U weet er niks van? Nee. Want ik hoorde namelijk op de radio dat er varkens, ezels en kuikens daar te vinden zijn. Ja, maar daar kan ik u verder niks over vertellen, want het is geen dependance van de Paramaribo Zoo. Oké, maar u hebt wel varkens, ezels en kuikens? We hebben geen varkens, we hebben wel ezels in de tuin. En kuikens? En kuikens, ja. Oké, en hoeveel ezels hebt u daar? We hebben een stuk of 3. Een stuk of 3? Ja, ja. En zijn ze brave ezels? Ze zijn heel braaf. Ja. En waarvoor worden ze gebruikt? Als lastdieren of gewoon om de mensen te laten zien hoe een ezel eruit ziet? Dat klopt, want we verschaffen ze geen werk. We geven ze alleen maar te eten en we verzorgen ze. Ze worden af en toe gebaat en ze krijgen natuurlijk elke dag hun maaltijd. Ja. En het publiek mag genieten van de ezels, want in ons buurland zijn ze daar in overvloed in Guyana, maar bij ons zijn ze zeldzaam geworden. Maar hoe komt dat Guyana zoveel ezels heeft en wij niet? Oh, dat weet ik niet hoor. Ik heb het mee mogen maken en ik heb gezien dat ze in Guyana zijn ze dus nog als werkpaarden. Nu doen wij alles met de auto en met pick-ups en zo. Ja, ja. En wat eet een ezel zo? Heel veel gras. U weet, er is een uitdrukking zo dom als een ezel, maar zijn ezels echt dom? Ja, bij ons zijn ze heel slim hoor. Ja, ze werken eigenlijk niet, dus dat wil zeggen ze zijn slim. En zijn ze zijn niet schuw? Kunnen kinderen erop gaan zitten en een ritje maken? Ja, af en toe hebben wij dus wel dat kinderen met ze mogen. Kinderen mogen ze aaien, maar zitten niet echt, nee. Oké. En hoe oud wordt een ezel zo gemiddeld? Nou, we hebben er eentje, de Niese, die is volgens mij al zeker boven de 20 jaar. En u hebt er dus niet veel onderhoud aan, alleen maar veel gras en dan zijn ze tevreden? Ja, veel gras en ze krijgen ook nog een beetje krachtvoer, een beetje slijpmeel, een beetje melkveekorrel. En ze worden regelmatig geborsteld, gebaat. Ja, dus ze worden heel goed verzorgd. Maar u hebt geen behoefte aan meer ezels voor de zoo? Meneer Laal Mohammed, als u me helpt met graskappen, dan neem ik ze. Oké. Goed, ik zal eraan denken. Als ik een beetje tijd heb, dan kan ik u helpen. Zeker. Oké, en een laatste vraag. Die kuikens. Wat voor kuikens hebt u? Nou, we hebben doksenkuikens, we hebben kippenkuikens, we hebben ook af en toe kuikens van de pauwen. Dus dat hangt er vanaf. En welke zijn de liefste kuikens? De doksenkuikens natuurlijk. Die zijn heel leuk en aantrekkelijk voor kinderen. Ja. Maar welke kuikens heeft u gezien? Nou, ik weet het niet, want er is genoemd een politiek kuiken. Kunt u die ook gebruiken? Die heb ik nog nooit eerder gezien. Kunt u me in contact brengen met dat kuiken? Volgens mij heeft het een bril. Ja, nee, die wil ik heel graag zien en misschien zouden we die dan ook in de zoo kunnen hebben. Ja. Als special attractie. Oké, goed. Ik ga kijken. We gaan ons best doen of we u binnenkort aan een paar meer ezels en kuikens kunnen helpen. Geweldig. Mag ik u dank zeggen voor dit interview? Heel graag gedaan, fijne dag verder. Al-Mohammed. Ja, en succes. Een fijne dag voor u verder. Dank u wel. Oké. Ja, dag. Ja. Hier hoor je alles. Bakana Boskopu, People FM.
Maar hoe is dat ding nou begonnen zodat het geëindigd is met politieke varkens die ezels worden en kuikens enzovoorts? Wel, een heleboel mensen zijn het vergeten, maar eigenlijk is dat afgelopen donderdag begonnen en toen had DNA-lid Assis Kumar Gayadin van de VHP een uitspraak gedaan in het parlement. Dan gaan we 54 seconden kunnen we even luisteren naar hoe meneer Gayadin het precies formuleerde. Ik heb het hier eerder gezegd dat de president de jonge meisjes in de massagesalons laat gaan. Maar president, met uw beleid bent u bezig het volk zelf zwaar te ontleden. Eén ogenblik, lid Gayadin. Kunt u uw zaken anders formuleren? Voorzitter, ik blijf erbij wat ik eerder heb gezegd hier in het parlement, dat de president... U kent de regels toch? Als u erbij gaat blijven, gaat u niet verder praten. U neemt uw woorden terug, lid Gayadin. Als u dat wenst, dan nee, zullen we dat u nemen. moet het zeggen namelijk. Dan nemen we het terug en we geven aan dat de president de jonge meisjes, het beleid erop gericht is om de meisjes naar massagesalons te sturen, voorzitter. Die gaat u ook terugnemen. Maar wat zei de president toen afgelopen maandag? Hij schijnt dus erg boos te zijn geweest door deze uitlatingen van Gayadin. En hij zei het volgende. Mevrouw de voorzitter, naar aanleiding van uitlatingen van uw leden van uw geacht college, welke niet alleen zeer kwetsend, beledigend, denigrerend en zelfs zeer onfatsoenlijk waren jegens het staatshoofd, was ik genoodzaakt ter bescherming van het instituut van de president vroegtijdig de vergadering te moeten verlaten. Ja, president, ik moet u jammer genoeg even onderbreken. Inderdaad zijn er ontoelaatbare uitlatingen gedaan. En het instrument wat we daarbij hebben is natuurlijk dat de spreker de woorden terug heeft vernomen. Ze worden geschrapt uit de handelingen. Ze zijn weggehaald uit onze video's. Zal dus niet meer te vinden zijn in de handelingen van de Nationale Assemblée. Bedankt voorzitter. Ik heb uiteraard lang zitten luisteren en volgens mij is het van het hoogste belang dat het moreel niveau van uw geacht college onder alle omstandigheden bewaard en behouden dient te worden. In elk geval, de regering betreurt het gebeurde ten zeerste en ik kan u verzekeren dat dit gedrag van bedoeld lid politieke gevolgen zal hebben. Leden, mag ik even rust vragen in de zaal? Punt van orde, lid Gayadin wordt dat ondersteund. Lid Gayadin. Voorzitter, ik vraag een punt van orde, omdat u bezig bent een vergadering te leiden, voorzitter. En hier binnen uw college zien we dat daarnet aangegeven wordt door de president, dat hij het instituut van presidentschap hoog wenst te houden. Maar we hebben ook een instituut hier van het parlement, voorzitter. En wanneer hier de president hier komt en dreigingen uit naar welk lid dan ook, om voor politieke consequenties dan ook, om dreigend over te komen, voorzitter. Meestal gebeurt dat wanneer mensen zwak zijn, weet je. Uw punt van orde moet u maken. U heeft het gemaakt. U vindt dat de president niet mag zeggen wat hij heeft gezegd. En u vraagt of de stoel dat toelaat. Is dat het? Ja. Dank u wel. De persoon die daar toen gesproken heeft en zich op deze manier tegenover het instituut van de president heeft uitgelaten. Voorzitter, in geen enkele constellatie, als hij erbij zit, is er geen dialoog. Daarom voorspel ik nu al, het kan grote politieke consequenties hebben voor deze politieke keuken. Voorzitter, ik zal besluiten om aan te geven dat ik nogmaals stel dat wij ervan uitgaan dat, zoals de president dat gesteld heeft, ik weet niet of hij politieke keuken of wat genoemd heeft, maar ik voel mij sowieso wat dat betreft niet aangesproken, voorzitter. Of het gaat om een politiek varken, maar laat me daarbij blijven, laat me geen politiek moordenaar zijn, laat me het daarbij laten en me trots voelen dat ik het land mag dienen naar waarheid en oprecht, zolang ik mijn bijdrage kan leveren. Helaas kan de president dat niet stellen. Ik dank u. Ja, en zo zijn er een paar geluiden die we hebben opgevangen. Zo in het gebouw daar
aan de waterkant, daar op die bocht daar, in die bocht bij het monument van de gevallenen. En we gaan een quizvraag ervan maken hoor mensen. Dus in welke volgorde we deze... Het eerste geluid hebt u net gehoord en het tweede geluid hoort u nu. Goed. Dus nu kunt u niet zeggen dat u niet genoeg gehoord hebt. We hebben uitgebreid u de kans gegeven om te luisteren. Ja, en dat u het goed kunt herkennen. En dan gaan we zo direct dat derde geluid laten horen. Ja, ik heb het derde geluid. Dat is deze. Voor velen in de wereld, inclusief in Suriname, is de overwinning van Donald Trump een grote verrassing. Welke factoren verklaren de verkiezingswinst voor de Republikeinse Partij, terwijl de opiniepeilingen in de afgelopen maanden steeds aangaven dat Hillary Clinton de nieuwe president van Amerika zou worden? We spraken hierover tijdens de nieuwstalkshow Bakkanaboskopu via People FM met Amerika-kenner Dirk Verrier. Meneer Verrier, voordat we beginnen, de eerste vraag, eigenlijk een beetje uit nieuwsgierigheid. Hoe komt het dat u zoveel weet van de presidentsverkiezingen in Amerika? Waar komt deze interesse eigenlijk precies vandaan? Wel, om u eerlijk te zeggen, ik heb in Amerika gestudeerd. Ik heb er 2 verkiezingen meegemaakt. En bij die tweede verkiezing ben ik met mijn medestudenten gaan werken voor een van die democratische precincts in de staat Wisconsin. Ik heb toen een groep vrienden gehad, waarmee we dus al die dingen deden. Ik ben 2 jaar daarna naar Suriname gekomen. Toen hadden we alleen nog maar de telefoon. En dan, als het de volgende verkiezing was van 68, hebben we dus met een beetje correspondentie gedaan en geschreven. Maar later, eind jaren 70, toen wisselden we het veld met elkaar uit. En toen de computer kwam, toen hadden we dus een hele kring van vrienden van mijn medestudenten. Een paar eentje die bij NORC werkt, dus een National Opinion Research Center in Michigan. Ik heb een andere vriend die werkte bij PORCE, dat is in Boston. Ik had een andere vriend die was hoogleraar aan de Universiteit van Indiana. En we wisselden zo met elkaar uit. En zo kwamen we ook in contact met andere opiniebureaus. En ik bleef dus voor Suriname de Surinaamse opinie invullen voor ze. En ik kreeg dan hun informatie terug. En dat is door de jaren heen zo doorgegaan. Ik ben er eigenlijk, de vorige verkiezing van 2012 was de laatste keer dat ik het deed. Want ik dacht dat ik niet veel tijd meer had. Maar hoe dan ook, deze verkiezing in de tweede helft ben ik er weer ingekomen. We zijn allemaal veel ouder geworden natuurlijk. We zijn 40 jaar ouder. Het clubje bestaat niet meer. Er zijn andere mensen bij. Maar we kennen elkaar nog een beetje. En ik krijg dus al dingen in de mail. En als ik een mail stuur, dan krijg ik meteen bericht terug. Dus zo is het. Ik heb me er altijd mee bezig gehouden. En ik heb er veel over gelezen. En van gedachten gewisseld met anderen natuurlijk. Dat doen we altijd. En waarom vindt u het zo interessant, die Amerikaanse verkiezingen? Want er zijn natuurlijk ook mensen die zeggen van ja, als we bijvoorbeeld de perikelen rondom de verkiezing van George Bush bekijken, met het hele gedoe met Florida en met de rechters enzovoorts. Het systeem waarbij er gestemd wordt en de hele organisatie van die verkiezingen, op sommige momenten lijkt het wel of het een derde wereldland is. Wel nee, als je het ziet hoe sophisticated het is en hoeveel checks en balances er zijn. En hoeveel openingen voor vrijwillige controle en hoeveel factoren voor verplichte controle. En hoe de formatie plaatsvindt van stembureaus. Hoe periodiek de stemquota gewogen worden. Dus hoeveel mensen mogen daar vertegenwoordigen. één congresman bijvoorbeeld. Al dat soort dingen. Dat is allemaal keurig netjes geregeld. En dat hangt weer allemaal samen met de Amerikaanse volkstelling. Die om de 10 jaar gehouden wordt. En de resultaten van die volkstelling die zijn dan weer bepalend voor de indeling van de kiesdistricten en de toewijzing van kiesmannen, congresleden naar de verschillende staten toe. Het is een voortdurend lopende beweging waar je maar geen genoeg van krijgt. Bovendien, het maken van opiniepeilingen, het inschatten ervan, dat is met de uitbreiding van de moderne telecommunicatie en contacten heeft een geweldige vlucht genomen. En je hebt ook veel meer informatie gekregen waarop je je projecties kan baseren. Dus ook dat is een heel erg interessant
materie geworden om mee te werken. Ik werk er niet mee hoor, ik werk met de resultaten van anderen. Oké, goed. Over die resultaten gesproken. Ik heb hier voor mij, iemand heeft een mail naar me gestuurd met keurig alle cijfers op een rijtje bij 98% van de stemmen die geteld zijn. En dan staat er dus dat ten eerste Donald Trump 279 kiesmannen heeft. En je zou 270 nodig hebben om te winnen. Ja. Hillary Clinton 228 kiesmannen. Ja. Maar dan iets heel merkwaardigs. Hillary Clinton heeft 59.583.144 stemmen. En Trump heeft 59.344.988 stemmen. Dus Clinton heeft op dit moment bij 98% van de stemmen geteld bijna 200.000 stemmen meer. De popular vote, maar het is verdeeld over 50 staten. Ja, misschien kunt u dat even uitleggen. Kijk, die popular vote telt niet. Hij is verdeeld dus over 50 staten en 4 beheersgebieden van Amerika. Als je dat bij elkaar telt, dan krijg je de totale popular vote. Maar de kiesmannen die worden per staat toegewezen. En dus ze heeft grote staten. Hillary Clinton heeft dus haar stemmen, die wint ze in Californië. Dat zijn 55 kiesmannen. Dat wint ze in New York, 39 kiesmannen. In Illinois, 20 kiesmannen. En die grote staten, daar haalt zij dus het grootste deel van haar kiesmannen. En dan krijg je natuurlijk, heb je daar ook een groot overschot. Die andere kleine staten, dat zijn dus die aantallen kiesmannen per kiezersgroep zijn ongeveer gelijk, maar je hebt toch altijd een klein voordeeltje. Dat zie je dus nu wel bijvoorbeeld, want meneer Trump die haalt zijn kiesmannen voornamelijk uit die kleinere staten uit de Midwest en de Far West. En als enige grote staat heeft hij Texas. En hij heeft dus nu als tweede grote staat heeft hij dus Florida erbij gekregen. Maar Florida is een erg wisselvallige staat. En hij heeft Pennsylvania erbij gekregen. Dus, en in die staten was de opkomst ook hoger dan in Californië bijvoorbeeld. Hè? Dus het percentage mensen dat naar de stembus is gegaan was aan de East Coast hoger dan aan de West Coast. Oké, als je naar die kaart kijkt van de Verenigde Staten, u hebt die ook natuurlijk gezien, het ziet er overwegend rood uit, hè, de kleur van de Republikeinse partij. Ja. En dan zie je een beetje in het westen, daar bij Californië en dan naar boven, is het een beetje blauw. In het midden is het... New England is blauw. Californië, Oregon, Washington State, die zijn rood, die zijn blauw. Illinois is blauw. Ja, dan heeft u het eigenlijk zo'n beetje gehad. Ja, dus eigenlijk het hele... Voor de democraten. De rest is allemaal rood. Ja, de rest is allemaal rood. Hawaii is ook nog blauw. Want er is nog een andere staat buiten Amerika met AK. Wat is dat? Hawaii is HI en dat is blauw. Maar dan heb je nog een andere... AK is Alaska. Alaska, oké. Ja, Alaska drie kiesmannen. Daar komt Sarah Palin vandaan. Oké. Ja, dat is ook van de Republikeinse partij. Ja. Meneer Ferrier, hoe kunt u verklaren dat deze uitslag eigenlijk, als we het nieuws uit Amerika in de afgelopen weken volgden, dan werden we eigenlijk plat gebombardeerd met uitspraken van Trump die soms uitgesproken racistisch waren, tegen etnische minderheden. Eigenlijk schopte hij tegen iedereen maar aan, tegen vrouwen, tegen Latino's, tegen moslims enzovoort. En hoe verklaren we dan toch dat hij die verkiezingen gewonnen heeft? Nou, ik ben ermee bezig en ik heb een paar voorzichtige veronderstellingen. Ik denk, laten we dan beginnen met dus die hogere opkomst in die oostelijke staten. Dat zijn alerte republikeinen die waarschijnlijk vroeger nooit gingen stemmen. Wat men heeft gedaan bij deze verkiezing? Ik denk dat men in de Republikeinse partij helemaal niet ingenomen was met Trump. Maar de Republikeinse partij die heeft al meer dan 20 jaar in een crisis. Gaat die achteruit? Heeft die geen goed kader? En zijn de mensen er een beetje moe van? Maar Republican zijn is ook een levenswijze die erg gekoesterd wordt door de lower middle class white blanken voornamelijk. En door een groot deel van de upper middle class colored people. Die leven erin. Voor hun is dat heilig. Het is een soort religie. En het instorten van de Republikeinse partij, dat zat er dik in bij deze verkiezing. En die mensen zeggen, ja, maar dan zijn wij al onze houvast kwijt. Ze zijn uit zorg gaan stemmen. Dus hebben ze, denk ik, dat is om het eventjes een beetje populair te zeggen, wat ze hebben geredeneerd te zeggen, luister, laten we die partij gaan redden. Dan nemen we die meneer Trump op de koop toe, hoe Sachat en Futu-Pitten zijn de tijd. Als hij ooit het presidentschap haalt. Dat is gebeurd. En een heleboel mensen er zijn nog meerdere factoren hoor. De blanke man, de blanke lower class white, die is doodsbang voor die nieuwe immigranten natuurlijk. En die wil niet overheerst worden. Er zijn andere mensen die zeggen van, ja, een vrouw moet geen president worden.
Die zijn dus ook gaan stemmen. En weer anderen zeggen, ja, we hebben 8 jaar meneer Barack Obama gehad. Dat is ook niet zo leuk geweest. Ze hebben een heleboel dingen gedaan die tegen de principes van de Republikeinen zijn. Of willen doen. Laten we het nou weer eens een keertje anders gaan doen. En dan zijn er natuurlijk mensen die in de retoriek van meneer Trump geloven. Van, hij gaat een grote muur bouwen tussen Mexico en de Verenigde Staten. Hij gaat die samenwerking op militair gebied met West-Europa, dus NAVO, dat gaat hij onder de loep zetten. En meer van dat soort dingen. Dat spreekt die mensen aan. Dus dat is ook gaan gebeuren. Dus als u zou kijken naar de mensen die op Trump gestemd hebben, dan zijn dat overwegend blanke mensen, denkt u? Ik denk dat de grote massa zijn lower class whites. Blue collar workers met weinig opleiding voor een belangrijk deel. Maar aan de andere kant zitten er ook in de financiële elite een heleboel topmensen in. En ook bij de Afro-Amerikanen, die oude Afro-Amerikaanse middelklas, die zit ook sterk in de Republikeinse partij. Vergist u zich daar niet in. Kunnen we meneer Trump een beetje vergelijken met Pim Fortuyn in Nederland? Helemaal niet. Nee? Nee. Pim Fortuyn had een aantal ideologieën die heeft meneer Trump heeft ze gewoon niet. Het grote probleem met Trump is, hij heeft eigenlijk helemaal geen kader. En hij moet straks ministers gaan aanwijzen. Dus hij is aangewezen op de rest van de Republikeinse partij. En precies daar gaan ze hem pakken. Goed. Denkt u dat er, tot slot meneer Verrier, denkt u dat er in de relatie tussen de Verenigde Staten en Suriname iets gaat veranderen met Trump aan het hoofd van die regering? Nou, Suriname is een insignificante partner voor de Verenigde Staten. Ik denk dat als u meneer Trump vraagt, zegt, what do you think about Suriname? Zegt, gaat hij ook gaan vragen van, what is Suriname? Hij weet het niet. Dus it's not significant. Als u het heeft over de Caribbean, dan kan u wel zeggen dat ze dus natuurlijk naar de Caribbean gaan kijken. Het is hun achtertuin en ze willen daar niet gestoord worden. Ze willen niet dat er cocaïne vanuit die achtertuin naar binnen komt. En ze willen ook niet dat er andere lelijke dingen van daaruit gebeuren. Dat is de laatste jaren niet erg veel geweest, maar ze zullen daar wel naar kijken. En de Caribbean-immigranten, de mensen die uit het Caribisch gebied komen en die naar Amerika gaan om zich te vestigen, met uitzondering van de Haitianen, die zijn geen lastige mensen. Niemand heeft last van ze. Dus, en ze trekken dus ook naar bepaalde steden. Dus zij vormen geen probleem. Het grote probleem voor de Amerikaanse lower class, dat zijn die duizenden mensen die komen uit Mexico, uit Nicaragua, uit Honduras en Guatemala. Zonder opleiding, slecht Engels spreken en die alle baantjes pakken. Die ze maar kunnen pakken. Dat geeft wel een beeld. Maar ze pakken echt niet de baantjes die de Amerikanen willen hebben. Want die baantjes die de Amerikanen willen hebben, daar hebben ze vaak de opleiding niet voor. Dus het zijn imago-angsten die een groot deel van de supporters van meneer Trump hebben. En de werkelijkheid is vaak een beetje anders. Nou, meneer Verrier, mag ik u hartelijk dank zeggen voor deze analyse direct na de uitslag van de Amerikaanse presidentsverkiezingen. Ik dank u hartelijk en misschien dat wij nadat de nieuwe regering in Amerika gevormd is, nog een keertje met u kunnen bellen daarover. Ja hoor, graag gedaan hoor. Met 99% van de stemmen geteld is al duidelijk dat Donald Trump en Mike Pence respectievelijk de nieuwe president en vicepresident van de Verenigde Staten van Amerika worden. In een nek-aan-nek race behaalden beide kandidaten elk bijna 60 miljoen stemmen. Donald Trump heeft inmiddels 290 van de 538 kiesmannen achter zich en hij had er 270 nodig om te winnen. Hillary Clinton heeft tot op dit moment 228 kiesmannen achter zich. In 2 staten, Michigan en New Hampshire, is men nog bezig de laatste resultaten te verwerken. De Republikeinen behalen de meerderheid zowel in de Senaat als in het Huis van Afgevaardigden. Naar schatting 129 miljoen Amerikanen van de 231 miljoen kiesgerechtigden hebben gestemd. Daarmee is het opkomstpercentage ongeveer 55,6%. De zittende Amerikaanse president Barack Obama kon zich niet kandidaat stellen voor deze verkiezingen, omdat hij reeds aan zijn tweede ambtstermijn bezig was. Hoewel Trump de verkiezingen wint, is hij er niet in geslaagd om de popular vote te winnen. Dat wil zeggen, het totaal aantal uitgebrachte stemmen voor Clinton is enkele honderdduizenden hoger dan voor Trump. Donald Trump's shock victory shows the businessman's ability to smash expectations and says a lot about the depth of anger in America against the established political structure and even the Republican Party itself. It's good to be with you. It's very hard to disentangle where the rage comes from, how much of it is
kind of a white working class rage at losing their dominant position in the racial hierarchy, and how much of it is economic paranoia or legitimate economic fears given the lack of wage growth over the last 40 years. Corrupt Hillary, corrupt Hillary. He built his campaign in his own image, loud, brash and provocative. He's dominated US media for more than a year, and he attracted thousands upon thousands to his rallies across the country. The idea of a Trump presidential run rose out of the ashes of Mitt Romney's loss in the 2012 election. Within weeks, he trademarked the Make America Great Again slogan. When he launched his campaign, everyone got a taste of what was to come. When Mexico sends its people, they're not sending their best. They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists, and some, I assume, are good people. He made remarks that would have sunk others. He insulted women, the disabled, war veterans and immigrants. He was slow to reject the backing of a white supremacist. It didn't matter. His support just grew. He won the Republican nomination, defeating 16 other candidates, including professional politicians who'd planned a White House run for years. They'd been reluctant to attack him, believing his campaign would implode and they'd pick up his support. But he just got stronger and stronger. He latched on to mainly white working class anger, people who saw everything around them change, and frustrated with politicians who did nothing to help. He tapped into a lot of the frustration that many working class Americans experience, that many middle class, the diminishing middle class that they're experiencing. We're seeing the economy improve, but people are not getting jobs that are as high paying, or they're having to work multiple jobs. And so I think that is the frustration that he's been able to tap into, and that he has tapped into, and that propelled him to win the election. Trump promised a return to more certain times, a return to American greatness, something that meant something different to everyone, but gave them a warm, nostalgic glow. Throughout the election, his campaign was dogged with many problems. His debate performances were poor, but he lost most support with the release of a controversial tape where he spoke about how he would sexually assault women and get away with it. When you're a star, they let you do it. You can do anything. Whatever you want. Grab them by the you can do anything. But in the end, more people wanted Trump with all his flaws, with all his bombast and anger. This was more than just a protest vote. This is a change that they wanted. It may not have been the candidate they wanted, it may not have been the circumstances that they thought they would find themselves in, but what they wanted was something different than the status quo we've had for 8 years, or for 16 years, or whatever period of time they feel like America has been leaving them behind. We will make America great again. It was a campaign America has never seen the like before, but incredibly it worked. And now America will have a president unlike any other. I've just received a call from Secretary Clinton. She congratulated us, it's about us, on our victory, and I congratulated her and her family on a very, very hard-fought campaign. I mean, she fought very hard. Hillary has worked very long and very hard over a long period of time, and we owe her a major debt of gratitude for her service to our country. I mean that very sincerely. Now it's time for America to bind the wounds of division. Have to get together. To all Republicans and Democrats and independents across this nation, I say it is time for us to come together as one united people. It's time. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans, and this is so important to me. For those who have chosen not to support me in the past, of which there were a few people, I'm reaching out to you for your guidance and your help so that we can work together and unify our great country. As I've said from the beginning, ours was not a campaign, but rather
an incredible and great movement made up of millions of hardworking men and women who love their country and want a better, brighter future for themselves and for their family. It's a movement comprised of Americans from all races, religions, backgrounds, and beliefs who want and expect our government to serve the people, and serve the people it will. Working together, we will begin the urgent task of rebuilding our nation and renewing the American dream. I've spent my entire life in business looking at the untapped potential in projects and in people all over the world. That is now what I want to do for our country. Tremendous potential. I've gotten to know our country so well. Tremendous potential. It's going to be a beautiful thing. Every single American will have the opportunity to realize his or her fullest potential. The forgotten men and women of our country will be forgotten no longer. We are going to fix our inner cities and rebuild our highways, bridges, tunnels, airports, schools, hospitals. We're going to rebuild our infrastructure, which will become, by the way, second to none. And we will put millions of our people to work as we rebuild it. We will also finally take care of our great veterans. We've been so loyal, and I've gotten to know so many over this 18-month journey. The time I've spent with them during this campaign has been among my greatest honors. Our veterans are incredible people. We will embark upon a project of national growth and renewal. I will harness the creative talents of our people, and we will call upon the best and brightest to leverage their tremendous talent for the benefit of all. It's going to happen. We have a great economic plan. We will double our growth and have the strongest economy anywhere in the world. At the same time, we will get along with all other nations willing to get along with us. We will be. We'll have great relationships. We expect to have great, great relationships. No dream is too big. No challenge is too great. Nothing we want for our future is beyond our reach. America will no longer settle for anything less than the best. We must reclaim our country's destiny and dream big and bold and daring. We have to do that. We're going to dream of things for our country, and beautiful things and successful things once again. I want to tell the world community that while we will always put America's interests first, we will deal fairly with everyone, all people and all other nations. We will seek common ground, not hostility, partnership, not conflict. It's been a campaign like no other, and the candidate hoping to become the first woman president of the United States casts her vote, as does her opponent, attempting to become the first candidate with no record of public service to become president. The longtime politician who served at the highest levels of government against the outsider. It is time to drain the swamp in Washington, D.C. From the outset, Hillary Clinton said she was intent on shattering the glass ceiling of gender, emerging from a broken montage of the country's 44 past presidents to accept the nomination of the Democrat Party. But the gender debate morphed from the inspiring into the sordid, as numerous allegations were made about Donald Trump's treatment of women, reaching a new low with an off-camera recording of the candidate a number of years ago. Add to this the unprecedented refusal to release tax returns,
together with an immigration policy that critics contend is rooted in racism, and Trump's presidential chances should have moved from long shot to nil. He is unqualified and unfit to be the president and commander-in-chief. And yet the race remained neck and neck up until the end, in no small part due to the ongoing controversy of Clinton using a private email server while Secretary of State. Crooked Hillary Clinton. And believe me, folks, she is crooked. But for many, the most disturbing moment in a campaign packed with incident was Donald Trump's apparent rejection of the most basic democratic concept. The loser concedes to the winner and that the country comes together in part for the good of the country. Are you saying you're not prepared now to commit to that principle? What I'm saying is that I will tell you at the time. I'll keep you in suspense. The shattering of a fondly held democratic tradition epitomized by the monument to Abraham Lincoln is a lasting hallmark of a campaign that ends with one ugly promise. The winner will become the leader of a people divided more than at any time since the Civil War. 1.5 centuries ago, a president began the healing with an impassioned call for national unity. When Trump visited the battlefield at Gettysburg, he sounded more like a fighting general than presidential peacemaker. It's a contract between Donald J. Trump and the American voter, and it begins with bringing honesty, accountability, and change to Washington, D.C. But as the campaign neared its end and the rain began to fall, Hillary Clinton skipped past her regular denunciation of Trump and asked those who opposed her, as well as those who supported her, to go to the polls. So let's get out! Let's vote for the future! Let's vote for what we want for our country and our children and our grandchildren! It was a moment of non-partisanship too late to amend the sad reality of this election. The millions who've been lining up at the polls may not be voting for the candidate they like the most, rather for the one they dislike the least. Our campaign was never about one person or even one election. It was about the country we love and about building an America that's hopeful, inclusive, and big-hearted. We have seen that our nation is more deeply divided than we thought. But I still believe in America, and I always will. And if you do, then we must accept this result and then look to the future. Donald Trump is going to be our president. We owe him an open mind and the chance to lead. Our constitutional democracy enshrines the peaceful transfer of power. And we don't just respect that, we cherish it. It also enshrines other things: the rule of law, the principle that we are all equal in rights and dignity, freedom of worship and expression. We respect and cherish these values too, and we must defend them. Never stop believing that fighting for what's right is worth it. Well, up until the final results were announced, Israeli media reported that whoever took this election, it would not be good for Israel. Tony Bertley is in East Jerusalem for us. So what's the feeling now that they know he will be the next president? Well, no official reaction to his victory, but I think it's true to say the right wing in Israel is rejoicing at this moment. They've identified very closely with the message of Donald Trump through this election campaign, his apparent anti-Muslim stance, his immigration policies, and also the fact that they think with Donald Trump there'll be a no-change situation as far as the Palestinian situation is concerned, and that's the most prominent problem that they have to face. They are a little bit apprehensive, I have to say, about his sort of so-called, respect for Vladimir Putin. Putin's Russia is involved, as you know, in the war in Syria. Syria is very close to Iran, which is the enemy of Israel. So there are concerns that that could pose problems in the future. The Palestinians, who said before this result was announced that they
really didn't view either candidate differently. It was the difference between Pepsi and Coke, they said. They will work with any president, they said, as long as they abide by the 1967 guidelines about the Palestinian state, and they want them to negotiate on the basis of a two-party state. But I have to say also that they don't have any faith in American governments. You may remember in 2009, President Obama made that landmark speech at Cairo University. He talked about the degradation, the humiliation on a daily basis of the Palestinians, but he also said that America would not turn its back on the Palestinians. Well, that's what they think he's done exactly for the last 7 years. They don't see Donald Trump changing that at all. Tony, there's been a number of things when we look in, if we dig down a little bit into some of those points which you raised. Trump has been very critical, of course, of the deal with Iran, and some of his top advisors have been at least quoted in the media as saying things like they're not going to tell Israel it can't build a wall, they won't be pushing for a two-state solution, that perhaps he'll even move the US embassy to Jerusalem. Is there a feeling, is there a belief in stuff like that, or is that seen as a lot of rhetoric which might melt? I think that's rhetoric. They would love that to happen. The extreme right want that to happen because that would be the final endorsement of the Jewish state and their capital, which they class as Jerusalem. I don't think that's going to happen. That would be an extremely difficult move to make, and that would be very upsetting to the entire Middle East, I think, not just the Palestinians. We are facing a situation, they are concerned a little bit and apprehensive that President Obama not having made any initiatives in the last 7 years, and in fact, you know, voting on the side with veto in the United Nations on the side of Israel, that may launch some initiative in the dying weeks of his administration that may help the Palestinians, may rekindle the burning flame for the two-party state. They're a bit concerned about that, but that is only a possibility. We're not sure. Now that Trump is elected, there's no comebacks to him, there's no comebacks to Hillary Clinton, because if she was elected, then she would have to face whatever initiative President Obama launched. So there's still some apprehension here, but I think generally the feeling here is they're very happy with the election of Donald Trump. All right, thanks. Tony Bertley there from East Jerusalem. Brand new exit polls now giving us a surprising look at the voters who elected Donald Trump. Yep, here to break it all down, pollster and president of Musklansky & Partners, Lee Carter. Lee, good to have you here this morning. Great to be here. I mean, you have been diving into these numbers for months, if not the past entire year. Let's break this down, starting with the gender. Male, when it came to the male vote, Trump 53%, Clinton 41%. Females, this is what surprised me. Clinton 54, Trump 42. Many were saying the gap would be bigger than that. Many people did say the gap would be bigger. It was still a gap, there's no question about it, but it wasn't as big as people were saying it was going to be. And I think, you know, when you look at all of these little pieces, it's going to add up to why people were so wrong about this. Although, I've got to say, when you look at the polls, the biggest surprise was really Wisconsin. So many of the other states were too close to call, and Trump was ahead in a lot of them. So. And we say that people said that, but not the Trump supporters. The Trump supporters all along said that he did have more support from women than what was being reported. And they told me, when I would say, like we have polls and it says that there's a 20-point gap, and people would come on Twitter and say, hey, I am a woman for Trump, and they corrected, and they were right. Yeah, they really did. Okay, so the independents, we talked about this extensively and how the independents would swing the vote. And looking at this, 48% went for Trump, 42% for Trump, I should say, and then 39% for Clinton. Relatively close, though. It is relatively close, but it was also between Trump and Clinton, when you just talk between the two of them, it was a 6-point spread. 6 points is pretty significant when you think about it. And then if you look even deeper at some of these numbers, people that said that they want to change 2-to-1 went for Trump. So again, independents, they did turn out for Trump. I think some people might have expected it to be bigger, but still, I mean, we'll see at the final analysis when we go through everything. Well, these are just exit polls. Here's who Trump should be thanking this morning for the reason he won. I think the white evangelical vote. This is unbelievable. Look at this. 82% of white evangelicals went to Trump. That's compared to just 18% for Clinton. That's a huge gap right there. It is a huge gap. I mean, huge. And I think that there's so many people who said there's no way evangelicals are going to go for Donald Trump, given the tape that came out, given all the other things, given that he might, you know, not share their values. But the bottom line is they voted on issues that were most important to them, and they said the Supreme Court's going to count. I heard it over and over again throughout the cycle that they were going to do it, and they did. Yeah, a record number of those voters. Now let's take a look at the Hispanic electorate. 65% went for Clinton, and we had 29% for Donald Trump. This definitely was talked about, not unexpected. Well,
it's not unexpected that she won, but it is unexpected that Donald Trump got 29%. If you listen to some other polls, you would say that people said he wasn't going to get above 7% at times. Getting 29 versus 7, big difference. And that could have made the difference in Florida specifically. It could have. Yeah. Right. Absolutely. All right, so I'll bring up both of these because they're both important. The first-time voters and the late deciders. When it comes to first-time voters, Clinton 56%, Trump 40%. But here's where it really might make a difference. The late deciders, that's where Trump beat Clinton 46 to 44. You know, every point counts here. You're looking at a 2-point gap here. At the end of the day, all of this matters. Late deciders. You know, I had a number of my friends go, I went into the poll and I didn't know who I was going to vote for, and this is what I did. And those things, you know, they really do matter because we saw these fluctuations in the polls right up until this weekend. And so, well, I was in Florida yesterday, and I had a number of people come up saying, I have not voted in 30 years, but I'm voting this time because I'm passionate enough about this election. And that's where it matters. Yeah, and it is so where it matters. And I will tell you, too, all throughout the primaries, Donald Trump basically outperformed the polls by about 5 to 6 points. And we talked about that being the Bradley effect, or the silent majority, or the people who are afraid to say that they were voting for Donald Trump. And it appears, if you look at the numbers, that's exactly what happened last night. Yeah. That's right. And for some reason, I did hear one of the pundits talking that Democrats tend to be a little bit more willing to talk about who they voted for once they leave the polls as well. So that obviously would have some sort of influence. It absolutely could. I mean, if you look, if my social media feed is any evidence, I think that I've seen a lot more of my friends who voted for Hillary post their pantsuits. Right. The crowd outside of Fox News tonight was amazing. All right. Absolutely energized, and this is just a huge, huge night for Trump and the Republican Party. Thanks so much. It's been a fun ride. Nangawamfinga nomo bravo no kanya eju anu orelegismo nyame nanga finga yusa ondro peni futuro manasari futuro nangawanga nu nomo boto no salo eju pari lona botogo